Hans, we zijn vandaag bij elkaar om te praten over het initiatief Stromend Onderwijs. Zou jij wat kunnen vertellen over het ontstaan van Stromend Onderwijs en dan met name waarom ben je met dit initiatief gestart? Ja, ik ben gestart met het initiatief van Stromend Onderwijs omdat ik merkte dat met mij veel andere mensen ook zich uitgedaagd voelen om te kijken of er betere mogelijkheden zijn om tot leren te komen met kinderen. Het leren fijn te maken, uitdagend te maken, creatief te maken en veilig te maken. En ik weet dat in heel veel klassen dat al gebeurt. Maar ik denk dat we dat als het ware methodisch kunnen uitdiepen. En dat we instrumenten kunnen ontwikkelen die leerkrachten en docenten daarbij helpen. Mm-hmm. En daar is al heel veel over bekend. En ik heb er zelf ook veel mee geëxperimenteerd in mijn eigen lesgeven. En ik heb gemerkt dat daar enorm veel winst te halen is. Dat mensen dus veel beter gaan leren. Dat de sfeer in de klas zeer bepalend is. Mm-hmm. Dat als de sfeer goed is en als je dat als uitgangspunt neemt, dat je dan enorm veel betere resultaten krijgt. En zo zijn er een aantal eigenlijk relatief simpele dingen die je kan toepassen in het onderwijs zonder hele structuren te veranderen. Die zorgen voor een verdieping en voor een voor een flow. Ja, en je zegt dat er op dat gebied ook al wel veel gebeurt in het onderwijs. En dat je toch daarnaast nog iets mist. Kan je aangeven wat dan die ideeën die binnen Stromend Onderwijs gestalte krijgen net het verschil maken? In welk opzicht die het verschil maken ten opzichte van wat er al is? Ja, bij Stromend Onderwijs gaan we ervan uit dat de authentieke verbinding van de docent met zichzelf eigenlijk de spil is in het onderwijs. Dus dat hoe jij in jezelf staat, dat eigenlijk een spiegel is voor wat er gebeurt in de klas. En dat je tegelijkertijd als docent dus de leerlingen uitnodigt om zelf ook vanuit die authentieke verbinding in het leerproces te staan. Wat interessant, want dat is op dit moment in het onderwijs, denk ik, heeft dat niet de prioriteit om te kijken naar de eigen ontwikkeling van de docent? Dat is het grappige, dat het heeft niet de prioriteit. Het is als het ware, wordt heel erg van buiten naar binnen gedacht, in de zin van resultaatgericht gedacht. Terwijl de mooie resultaten komen juist op het moment dat de sfeer goed is en dat de veiligheid gegarandeerd is en dat de uitdaging klopt. Ja, en dat wat je zegt, dat herken ik wel uit het onderwijs, dat dat ook al veel beschreven is en dat iedereen dat ook weet, maar op de een of andere manier krijgt dat toch weinig handen en voeten? Blijkt dat toch steeds weer lastig te zijn om dat ook werkelijk in de praktijk gestalte te geven? Ja, kijk, ik denk dat de potentie van stromend onderwijs is in die zin ook bescheiden. In de zin van dat wij willen vooral mensen verbinden, bij elkaar brengen, die diezelfde uitdaging zien. En we willen kijken of we, laten we zeggen, kunnen faciliteren daarin. Of we goede ideeën die we daarover ontdekken ook kunnen communiceren aan mensen die werkzaam zijn in het onderwijs. Nou, wat leuk. Dus het is niet een hele grote methode van kijk eens, we hebben dit ontdekt en dat willen wij nu even, hiermee willen wij onderwijsland veroveren. Maar het is meer met elkaar zoeken en ontdekken hoe je vanuit hoe je de authentieke verbinding met jezelf kunt gebruiken en daardoor je resultaten binnen een school, binnen een klas kan verbeteren of kan verdiepen. Ja, en we komen eigenlijk steeds meer achter op allerlei manieren en ook vanuit allerlei windrichtingen, dat heel veel mensen dezelfde dingen eigenlijk ontdekken. Mm-hmm. Dat het is net alsof er toch een soort van nieuwe golf van bewustzijn door de samenleving gaat. En je ziet dat in het bedrijfsleven overigens ook. Je ziet ook de noodzaak tot een verandering, zie je enorm om je heen. De oude systemen redden het op een manier gewoon niet. Mm-hmm. We zullen anders moeten om onze kinderen een toekomst te geven. Ja. En dat heeft op een of andere manier heeft dat alles te maken met respect en authentiek durven zijn en ook je verantwoordelijkheid durven nemen, gezonde grenzen stellen, maar ook open blijven staan voor wat er naar je toe komt. En ja, in die zin wil stromend onderwijs ook gewoon zelf leren de hele tijd. Ja. Wij willen zelf ook leren. Ja, precies. Mooi. Dus het is eigenlijk de leerkracht in zijn eigen kracht en vanuit zijn kracht
de verbinding met, de, met dat wat er gedaan moet worden, ja, verdiepen. Ja, en stromend onderwijs kan daarin betekenen dat we ideeën aanreiken, mensen met elkaar in contact brengen, via filmpjes zoals dit, mensen informeren over mogelijkheden. En hoe heeft stromend onderwijs praktisch gezien inhoud? Dus hoe moet ik me dat voorstellen? Komen jullie een aantal keer bij elkaar? Heeft het een website? Wat gebeurt er met die tijden? Ja, we hebben een website www.stromendonderwijs.nl. Ja. We komen ongeveer 6 keer per jaar bij elkaar. En dat is zijn open avonden waar altijd de meeste mensen zeer geïnspireerd vandaan komen. Verder hebben we in het verleden ook al een keer een seminar georganiseerd en zullen we dat in de toekomst ongetwijfeld ook weer doen. En willen we zoveel mogelijk samenwerkingsverbanden aangaan met mensen die ook dezelfde uitdagingen zien. Oké. En mensen kunnen zich daarbij aansluiten of kunnen zich abonneren op een nieuwsbrief? Of, ja, mensen kunnen zich aansluiten, kunnen zich abonneren op de nieuwsbrief en ook ze kunnen ons ook vinden op LinkedIn, Stromend Onderwijs. Stromend Onderwijs. Als groep. Oké. Dankjewel. Leuk. Ja, bedankt.